Spanjaard, mooi schema. Hij zit op schema. Het feit dat we verheugd zijn. Verheugd dat na heel veel jaren het Limburg Symfonieorkest niet alleen met het Vastelovensconcert hier in Weert te zien is, maar ook met een aantal andere symfonische programma's en ook met kamermuziek op zondag. Volgens mij is dit wel het vroegste concert dat u ooit heeft gehad. Ja. 8 uur 's morgens. Er is voor mij nog nooit een rode loper uitgelegd. Ik associeer dat altijd ogenblikkelijk met Carice van Houten en Rutger Hauer. Ik vind het heel fijn dat u letterlijk op deze dag in heel Limburg de eerste hoogwaardigheidsbetreder bent. Aan wie we die prospectus mogen aanbieden. Alsjeblieft. Wist je dat niet? Nee. Ja. Ja. Het laatste seizoen is natuurlijk speciaal, maar ook een extra aansporing om er weer iets heel bijzonders van te maken. En ik ben nu in het Munttheater in Weert. Ik ben, moet ik echt zeggen, aangenaam verrast. Ik vind het een verwelkomende sfeer hebben. Het is vol met mensen die met ons zitten mee te ontbijten en die allemaal om 7 uur vroeger zijn opgestaan. Succes met de rest van de Tour de Limburg. Ja. Tot ziens. Dag. Dit niks, hè? Het orkest is in een aparte periode van gaan bestaan. We bestaan nu 128 jaar. Dit seizoen komt het LSO voor 5 concerten hier. Nu? Nu? Nu. Ja. Mag ik u dit aanbieden? Ja, hartelijk dank. Graag Ik zal de brochure graag lezen. De lijn die u uitlegt naar die regio. Dus het LSO dat in alle uithoeken van Limburg waarneembaar is, zichtbaar is, hoorbaar is ontzettend belangrijk. U bereikt veel mensen. Als ik de cijfers zie van het aantal mensen dat op jaarbasis de concerten bezoekt, dan mag u trots zijn. Dan mogen we allemaal trots zijn. Maar ik denk dat het belangrijk is om dat in stand te houden. En daarvoor mijn dank. Leuk, dank u wel. We zijn een Limburg Symfonieorkest. We spelen in heel Limburg, dus dat willen we eigenlijk ook laten zien door de brochure niet te presenteren. Nou, wij zijn in ieder geval als Maaspoort heel erg blij dat we een hele goede samenwerking hebben met Limburg Symfonieorkest. Ja, en dat we een nieuw seizoen 7 keer mogen hebben staan. Ja, daar zijn we heel erg blij om. Wij nog steeds een A-theater willen en zullen zijn. En daar hoort ontegenzeggelijk de vele concerten van Limburg Symfonieorkest bij. Anders verliezen we die status. In ieder geval. Bedankt en veel succes met jullie programma het komende jaar. Leuk. Merci. Er is geen discussie mogelijk, want het LSO hoort daar te staan. Dit is iets ongelooflijks, want dit is echt waar. En nu ziet u eindelijk ook een keer de voorkant van mijn hoofd. Want ja, kijk, een concertbezoeker ziet altijd dat. Ja. Het is ook een grote eer dat u vanmiddag in de lunch bij ons bent. U komt hier de toon zetten en dat zal als het helpt, meehelpen in het onderscheiden karakter van onze regio. En ik ben blij dat u daar een bijdrage aan wilt leveren hier en het komend jaar met uw programma.
En wat mij betreft denk ik dat we kunnen zeggen, een groeiend bedrijfsleven en een groeiende cultuur gaan hand in hand. We zijn er erg blij mee en ik vind het fijn dat jullie vandaag. Graag gedaan. Frank voor 4 geschreven? We willen ons daar presenteren waar we spelen. We spelen in heel Limburg. Met dit nieuwe programma voor het komend jaar. Seizoensbrochure die we straks overhandigen. Het is een fleurige folder. En ik ben altijd geneigd te zeggen, kies natuurlijk eerst een concert waar u altijd al naartoe had willen gaan. Maar kies ook eens een concert waar u nog niet altijd naartoe had willen gaan. Vergroot je nieuwsgierigheid. Ik vind het fijn dat de culturele top van Sittard er is. Ik vind het ook interessant dat DSM-mannen er zijn. Het is een mooi boekje geworden. Ik ben ongetwijfeld ervan overtuigd dat dat is. Het is vaak heel erg onbekend wat bij sommige doelgroepen, wat jullie ten gehore brengen. En ik heb maar één grote wens, een volle zaal. En ik hoop van gans harte dat het jou heel goed mag gaan. Met het LSO. Ja, sorry. Ons succes. Als je het aantal bezoekers namelijk afzet tegenover de omgeving, dan blijkt dat we nummer 2 scoren in Nederland. Na het Concertgebouworkest komt gewoon het Limburg Symfonieorkest. 76.000 mensen halen in een provincie met 1,1 miljoen inwoners is iets anders dan 100.000 bezoekers halen in een omgeving van 2,4 miljoen inwoners, zoals die Brabant doet. Dus we doen het ontzettend goed. En daarom is het zo belangrijk dat we op die plekken ook spelen en blijven spelen. En ook blij zijn met 200 man. Goed. Wat ik zelf zou uitkiezen als ik hier doorheen blader is opera van Janacek, die opera's uitdoet. Ik vind dat een fascinerende wereld. Zeer dramatisch, zeer beknopt, zeer bepaald door het Tsjechische taal. Kortom, goede gastdirigenten, ook heel belangrijk. Ja, ik denk dat het een mooi jaar wordt. En ik ben blij, Henri, dat jij in de veronderstelling verkeert dat ik hier na mijn afscheid nog gewenst ben. Dat weet ik zeker. Oké. Ik vind dat een heel fijn gevoel. Ik heb de... Op de toekomst. Dankjewel. Met een belangrijke Franse componist die 2 nieuwe stukken heeft gemaakt, Tristan Muraille, die komt er ook bij.